Ik wil het met je hebben over vlees. Veilig vlees. Belangrijk, want als je ervoor kiest om vlees te eten, dan wil je dat er met respect wordt omgegaan met de dieren en dat je stukje vlees veilig is. Dierenartsen van de NVWA houden toezicht in slachthuizen. Maar waarom werkt een dierenarts in een slachthuis? In deze serie leg ik je uit hoe de NVWA toezicht houdt en zo werkt aan een veiliger en gezonder Nederland voor mens, dier en natuur. Ongeveer 96% van de Nederlandse consumenten eet minimaal 1 keer per week vlees. En de Nederlandse vleessector is groot. Jaarlijks slachten Nederlandse slachthuizen meer dan 600 miljoen dieren. En veel van die dieren worden geslacht in een van de 39 grote slachthuizen van ons land. In deze grote slachthuizen is er permanent een dierenarts van de NVWA aanwezig en mag er niet geslacht worden als de dierenarts niet aanwezig is. En ook het vlees moet gekeurd worden. In totaal houden ruim 700 NVWA-dierenartsen en inspecteurs toezicht op de voedselveiligheid en het dierenwelzijn. Ja, Daphne, jij werkt in zo'n groot slachthuis, daar let je ook op dierenwelzijn. Toch eerst, hoe kan het nou dat we de afgelopen jaren toch schokkende beelden voorbij hebben zien komen van misstanden in die slachthuizen? Ja, sowieso dat is verschrikkelijk. Dierenwelzijn en voedselveiligheid moet altijd boven economisch belang blijven staan. Bedrijven zijn zelf verantwoordelijk. Ze moeten alle mogelijke maatregelen nemen om het welzijn van de dieren die aangevoerd worden te garanderen. Dat begint wanneer dat ze van de wagen komen, maar ook op stal. En wanneer dat ze bedwelmd en gedood worden. Bij al die stappen houden wij fysiek controles en toezicht. Maar wij kunnen niet overal tegelijk zijn. Wat ons wel helpt is dat wij de laatste tijd ons toezicht hebben kunnen uitbreiden met cameratoezicht. Wat we daarbij zien is eigenlijk dat dit soort beelden van misstanden, iedere misstand is er één te veel. Maar dat dit soort misstanden dat echt wel excessen zijn. En dat de bedrijven over het geheel goed omgaan met dierenwelzijn. Waar dat niet zo is, dan treden wij als NVWA op. Kun jij mij vertellen wat het met jou als dierenarts doet als je dat soort beelden ziet? Ja, dat voel ik hier. Dat doet pijn en dat maakt me ook boos. Maar tegelijkertijd motiveert het me ook wel om mijn toezicht de volgende dag weer opnieuw en nog beter in te richten. Want je wil uiteindelijk dat de bedrijven uit zichzelf en voor zichzelf de lat steeds hoger leggen. Er zijn er ook mensen die dan zeggen van hoe kun je nu eigenlijk als dierenarts in een slachthuis werken? Je weet dat de dieren doodgaan. Hoe zie jij dat? Als je me vraagt, is het leuk om te zien dat dieren doodgaan? Nee, absoluut niet. Maar ik vind wel als dierenarts wil ik dat dieren niet onnodig lijden. En ik vind wel dat de zorg voor een dier houdt niet op als ze de boerderij afgaan. En daarin kun je wel, juist op die plek, kunnen wij het verschil maken voor die dieren. Omdat wij enkel het belang van het dier in beeld hebben op dat moment. Dat is onze enige prioriteit. En hoe maak je dat verschil dan? Als wij zien dat een dier ruw behandeld wordt, of niet goed wil lopen of mogelijk ziek is, dan grijpen we in. En dan nemen we maatregelen en dan spreken we het bedrijf erop aan en zo nodig handhaven we. Maar zal ik het je anders even laten zien? Ik heb hier al wat kleding klaargelegd. Het vuile gedeelte is in het groen en in het schone gedeelte is het in het wit. Wat gaan we nu doen? We gaan nu richting stal en gaan we kijken hoe onze werkzaamheden zijn wanneer dat de dieren aankomen. Dit is dan de plek waar de dieren gelost worden. Dan komen ze allemaal langs ons heen. We beoordelen echt ieder individueel dier. Waarop we dus kijken of het welzijn goed is, of ze goed lopen, of ze er gezond uitzien. En dan daarna gaan ze op stal. Dus jullie zien elk dier wat van de wagen komt? Elk dier zien wij. We kijken ook of de juiste dieren worden aangevoerd. Ze hebben allemaal 2 oormerken en dan kijken we of dat overeenkomt met de koeien die ze zeggen dat ze mee hebben. We hebben ook, ieder rund heeft een VKI-formulier. En dat is de voedselketeninformatie, dus daarop staat precies of ze medicijnen hebben gehad of niet. En of het vlees dus veilig is. Hoeveel koeien staan in over stal ongeveer? Op dit moment denk ik 35, 40-tal. Want ik zie dat verschillende hokken, waar is dat voor? Het heeft te maken met de slachtsvergoden. Soms zijn het dan de dieren, dat enkel dieren die elkaar kennen bij elkaar op stal staan, zodat er ook geen onrust ontstaat. Ja. En waar let je nou op? Ik kijk, ze hebben voldoende ruimte. Ze kunnen lekker drinken zoals jullie zien en ze vertonen gewoon normaal gedrag. Kijk, dit is een koe, je ziet dat de vacht is mooi, kijkt helder uit de ogen en ze zien er gewoon goed uit. En welke bevoegdheden hebben jullie nou als dierenarts? We mogen overal op het slachthuis komen, we mogen monsters nemen, we mogen foto's maken, we mogen gegevens opvragen.
Maar wat ik zelf het belangrijkste vind, is eigenlijk dat we ook mogen ingrijpen. Dus wanneer we een overtreding zien, maar ook wanneer dat het dreigt mis te gaan, dan kunnen we echt gewoon ingrijpen. Maar wanneer grijp je in? Nou, bij welzijn gaan we niet de overtreding laten gebeuren. Hè. Dan grijpen we in op het moment dat we denken van dit gaat niet goed. Dus dan gaan we kijken wat doet het slachthuis. Want het slachthuis moet eigenlijk zelf ook die maatregelen nemen om dat dierenwelzijn te waarborgen. En als we echt een ernstige overtreding zien, dan hebben we ook nog de bevoegdheid om een rapport van bevindingen te maken. En daar schrijven we eigenlijk precies in wat we hebben gezien. En dat wordt dan gebruikt als basis voor een officiële waarschuwing of eventueel een boete. Maar wanneer kies je dan voor een officiële waarschuwing en wanneer bam, meteen een boete? Ja, onze werkwijze dit ligt vast in een openbaar document waar precies in staat hoe ernstig we een bepaalde overtreding vinden en welk gevolg die heeft voor de overtreder. En dat heet het interventiebeleid. En dat is gepubliceerd en daardoor kan iedereen eigenlijk zien hoe wij werken en dan is het voor iedereen duidelijk en transparant. Naast dierenwelzijn en diergezondheid moet de consument ook weten dat het vlees veilig is. En daar houden we ook toezicht op. Maar dat doen we niet hier, dat doen we dan boven in de slachthal. Kom je mee? Zo, zijn we hier in de slachthal. Jeetje. Kun je nog eens uitleggen hoe nou die hele slachtlijn hier er precies uitziet? Ja. Nou, je hebt gezien dat daar helemaal dat de dieren omhoog komen, die zijn dan al wel dood. Er wordt eerst de huid eraf gehaald. En als die huid eraf is, dan worden de organen één voor één eruit gehaald. Zodat je enkel een karkas hebt en een lijn met organen. En op deze plek worden die dan gekeurd, want op ieder karkas, alle organen worden gekeurd. Dat doen we niet zelf als dierenarts, daar hebben we dus de keurmeesters van het KDS voor. KDS staat voor kwaliteitskeuring dierlijke sector. En die gaan onder onze verantwoordelijkheid keuren die alle karkassen. En zien zij daarbij dat er afwijkingen zijn, dus tekenen dat een koe mogelijk ziek is, dan vragen ze dat dier ook naar ons over. Want soms ziet een koe er aan de buitenkant helemaal prima uit, maar het blijkt toch aan de binnenkant dat hij ziek is. Je ziet het KDS heeft er een rode sticker op geplakt, dus dat is voor ons een teken dat het eentje is die wij moeten bekijken, dus waar afwijkingen bij waren. En waar let je op dan? Nou, we gaan systematisch kijken. We kijken eerst aan de buitenkant. Is die symmetrisch? Is hier wel een kleine bloeding? Dus als we de buitenkant hebben bekeken, dan gaan we naar de binnenkant kijken. En gaan we kijken dus naar het buikvlies en naar het borstvlies. En de nieren. We gaan kijken of de nieren er normaal uitzien. En dat is het geval. Kijk, aan deze kant zie je dat dat buikvlies dat wat rood is. En dat is een teken dat hij een ontstoken buikvlies had. Dus waarschijnlijk had hij ook een maagdarmontsteking. Ik ga nog even verder kijken naar de andere organen. En deze organen zijn van dezelfde koe? Dat is van dezelfde koe, ja. En ook hier gaan we kijken of er geen ontstekingen in het hart zijn. Geen vinnen zijn. Dat ziet er allemaal keurig uit. Dit is de milt. En hier zie je dat er een beetje een ontsteking zit. En dat is wat we zagen bij dat buitenvlies dat rood was. En waar let je nou op als dierenarts in dit gedeelte? Nou, we letten echt dat ze hygiënisch werken. Dus dat ze zorgen dat ze hun handen wassen, hun messen ontsmetten en dat ze ervoor zorgen dat de huid niet op het vlees komt. Want de huid is niet schoon, dus dat mag niet in contact komen met het vlees. En ik let er vooral op dat het bedrijf dat zelf werkt volgens zijn eigen hygiëne-eisen. Wij houden toezicht op het bedrijf. Hoe warm moet het nou zijn? 82 graden minimaal. En dat is het. Hier doen we dan de eindcontrole, steekproefgewijs. Dus dan gaan we karkassen controleren om te kijken of er verontreiniging of slagfouten zijn. Want we willen natuurlijk geen poep of haar op het vlees. We zijn nu in de uitsnijderij. We hebben hier verschillende lijnen en iedere keer, het begint bij de schouder en dan gaat er iedere keer een stukje van de karkas af. En dat grote stuk, dat technische deel, dat wordt dan verder uitgebeend tot kleine porties vlees. Wij lopen hier rond, wij houden hier toezicht. En
Daardoor zien we wat goed gaat en wat niet goed gaat. En daar spreken we de bedrijven op aan. Dus die bedrijven die zijn eigenlijk zelf verantwoordelijk dat ze zaken op orde hebben. Ja. En jullie als dierenartsen houden eigenlijk toezicht. Wij houden toezicht en daarmee proberen we ook ervoor te zorgen dat de naleving echt hoog is. Hoe doe je dat dan bijvoorbeeld? We gaan ook regelmatig in overleg met de directie en de kwaliteitsdienst van de bedrijven. En het is echt die combinatie van toezicht op de werkvloer en communicatie, dat zorgt dat we het verschil maken. We zijn nu echt bij het allerlaatste stuk, dus in de uitsnijderij is het vlees allemaal uitgebeend. En nu wordt het verpakt en gevacumeerd en dan is het klaar om naar de handel te gaan, naar de winkels.